wat denken jullie ervan? Hè? Want jullie hebben toen hingen ze wel al mobiele telefoon en ja, zien wij telefoon. Ja, als je die dingen nu, maar dat hebben wij bij ons helemaal niet. Hè? Ja, zwart-wit televisie. Zij begonnen reizen. En ze zegt, oh jee. Nee, de grapje hoor, we hebben gewoon ook alle voorzieningen die jullie hebben. We hebben een inspraakavond, hè? Dat is, als je wat wil of zeggen, kom alsjeblieft op zo'n inspraakavond. Ja. Je kunt even afmelden en je moet melden dat iets heel goed is, of dat je het leuk vindt. Hè? Dan krijg je een boost van. Nee, ik even een feedback van, hey, dit wie leuk, hè? Ja. Of meestal moet, nee, want meestal komt er helemaal niks op inspraakavond. Okay. Dit wordt een verhaal hier. Nou, ik weet het al en er is niks van die dat al voor weten.